Welkom in Marta's Atelier, beste mensen. In deze video onderneem ik een poging om dit portretje van John Singer Sargent te schilderen. Ik wil bestuderen hoe hij tot zo'n fantastisch portret is gekomen. Het is een portret van Lady Agnew of Lucknow en het werd besteld in het jaar 1892 en het werd ook in dit jaar geschilderd door John Singer Sargent. Het hangt momenteel in de Scottish National Gallery in Edinburgh in Schotland. Ik begon eerst met het tekenen van het gezichtje op gewoon printpapier. En ik wou absoluut de vorm van het gezicht en het haar juist hebben. En ook natuurlijk de plaatsing van de ogen, de neus en de mond. Wanneer ik dacht van oké, dit is ongeveer juist, dan nam ik een plastiekje en ik heb alles overtrokken vanaf de foto. Dit om te zien of mijn tekening wel klopte. Dus dit heb ik overgenomen van de foto zelf. Omdat ik natuurlijk 1 op 1 werk, zodanig dat ik mijn tekening kan corrigeren. Ik had een paar fouten gemaakt en het waren nogal tamelijke fouten, want ik had de ogen namelijk een klein beetje te hoog geplaatst, waardoor ik de indruk had dat de neus wat te lang was. Maar de neus was niet te lang, het waren gewoon de ogen die ik wat te hoog plaatste in het gezicht. Anders was mijn vorm tamelijk goed. Dan heb ik een cardboard voorbereid. Eerst met een laag gesso, waar ik een ongebrande omber in bracht. En je zal zien, als ik daar een canvas tegenhoud, dan zie je zeer goed het verschil tussen een canvas die niet werd voorbereid en deze, waar dus ongebrande omber op zit, gemengd in de gesso. Dan heb ik de tekening overgebracht op het canvas of de canvas met een stukje grafietpapier. Dus gewoon, dit heb ik op de drager gelegd, daar de tekening op en dan heb ik op die manier de tekening overgebracht op deze drager. En dan heb ik nog gekeken waar ergens ietsje fout zat of zo. Dat heb ik allemaal gecorrigeerd. En hierop heb ik dan een clear gesso opgebracht. Dus wanneer ik schilder op deze canvas, dat het potlood wat ik aanbracht hier niet doorheen mijn verf wordt gemengd. Nu, ik gebruik deze clear gesso ook voor pastelondergrond, dus dit gaat ook. Die heeft een klein beetje een korreling en hiermee gaat het ook om een pastelondergrond te maken. Dus alles is nu klaar om te schilderen. Wat heb ik hier nu gedaan? Wel, dat is een eerste laag in acryl gezet. Ik wou eens zien waar de donkere delen en de lichte delen zich bevinden in dit portret. En ik heb hiervoor gebruikt gewoon rauwe omber. En als wit heb ik witte gesso gebruikt. Het is natuurlijk niet de manier waarop John Singer Sargent dit zou geschilderd hebben.
maar ik neem een bepaalde vrijheid om dit te doen op mijn manier. En tenslotte is het niet om een exacte kopie te maken, maar wel om dit portretje te bestuderen natuurlijk. Hierop zal ik dan een eerste laag olieverf zetten. En dit natuurlijk opnieuw met watermengbare olieverf. Dus als verdunner zal ik in mijn eerste laag water gebruiken. Dit is nu mijn eerste olieverflaag. Is dit nu gelukt of niet? Ik denk niet volledig. Ik heb het niet volledig. En terwijl ik aan het schilderen was, had ik meer en meer bewondering voor de schilder Singer Sargent. Het is gewoon prachtig geschilderd. De zachte overgangen in de huid, weinig tonaalverschillen, maar heel zachte overgangen qua kleur. Ik heb mijn best gedaan en ja, dit is het gezichtje geworden. Dus ik heb mij heel fel gefocust op het gezicht. En nu moet ik wel nog de achtergrond bijschilderen. Dus ik hoop wanneer ik de achtergrond bijschilder, ja, dat het geheel toch wat beter wordt. Hier heb ik nu de achtergrond geschilderd, de zetel en het kleed. De achtergrond, daar begon ik met titaanwit en daar deed ik dan kobaltblauw bij en oker. En het was steeds te licht, dus ik heb daar heel veel ivoorzwart moeten bijmengen om tot deze kleur te komen. Dus het is wel een voorkomend probleem, denk ik, dat wij onze kleuren te licht mengen. We hebben nogal de neiging om het contrast te vervlakken. Ja, toch bij mij. Ik weet niet hoe het met jullie gesteld is. Maar door dit portret te schilderen ben ik erachter gekomen dat ik mijn kleuren nogal te licht meng. Dus dat is een heel goede les om mee te nemen in een volgend portret. Ik kan het jullie dus zeker aanraden om een schilder te kiezen waarvan je graag het werk ziet. En het te proberen kopiëren en te kijken van hoe mengt hij zijn kleuren. Hoe zet hij de kleuren naast elkaar, zijn compositie. Ja, je kunt daar echt wel heel veel uit leren. Dus ik hoop dat jullie mijn gevecht om dit portretje tot een goed einde te brengen interessant vonden. En ja, zoals ik eerder zei, probeer het zeker ook eens. Tot in een volgende video. Dag.